Welkom op deze video, waarin ik jullie ga laten zien hoe je een website maakt die een beetje ziet zoals deze, alleen veel beter uit. Maar het is een website waarin je je digital escape game hebt. Dus we gaan eigenlijk een aantal pagina's maken, webpagina's. We gaan één maken voor de homepage, dus dat is de plek waar je je verhaaltje hebt. En een link naar je eerste puzzel. En we gaan per groep, ik denk drie extra pagina's maken voor de puzzels. Alles gaat in Sway plaatsvinden. Misschien ken je Sway nog niet, maar hoe ga je daar naartoe? Via Office 365. En hier heb je de icoontje Sway. Sway is een programma waarmee je maakt soort van hele mooi PowerPoint presentaties, niet PowerPoint, want PowerPoint is iets anders. Maar met Sway is alles gewoon gelijk online. Het is gemaakt voor het online weergeven. Dus ik ben nu op Sway en ik ga nu een nieuwe maken. Dus onthoud, 4 pagina's moet je maken. Nieuwe. Klik op het plusje. Ik ga eerst mijn titel zetten. Titel, dat is deze. Dus Sway die bestaat uit blokjes. Als ik klik op de plus, dan voer ik toe een nieuwe blokje. En die blokjes, die gaat Sway straks heel mooi maken. Een beetje zoals die ontwerpidee van PowerPoint. En die gaat alles super mooi en dynamisch, dat betekent met beweging, maken. Dit gaat gebeuren met het knopje ontwerp. We zijn nu bezig in het knopje verhaallijn, het menu verhaallijn. En hier gaan we de inhoud plaatsen. Met ontsnappen in het oude rom klik ik op afbeelding, want ik wil wel een leuke afbeelding, bijvoorbeeld van Colosseum. Ik typ het hier. Ik hoef niet weg van Sway, want Sway heeft een zoekveld, een zoekmanier. En om afbeeldingen makkelijk toe te voegen, te zoeken en toe te voegen. Nou, ik heb het toegevoegd. Ik klik het weg. Nu ziet het natuurlijk niet zo goed uit, maar straks wel. Nu ga ik wat tekst toevoegen. Dat is mijn beginverhaal. Mijn beginverhaal ga ik vanaf hier kopiëren en plakken. Als het ware voor die voorbeeld maak ik deze na. Voilà, maar je hebt het zelf, je verhaal heb je in je Word document. Oké, dat is nu mijn verhaal. Stel dat je wat wil benadrukken, zoals deze naam. Ga ik hem selecteren en doe ik benadrukken. Als je straks een puzzel 1 hebt gemaakt, dan moet je op het woord bijvoorbeeld ga naar puzzel 1 om te starten. Het is gewoon het voorbeeld. En je klikt op het woord puzzel 1. Ik selecteer het woord puzzel 1 en ik doe koppeling. En hier plak ik de webkoppeling van mijn Sway met de puzzel. Ik vertel jullie straks hoe jullie de webkoppeling kunnen vinden. Oké, nu wil ik als laatste nog iets zeggen over mijn held. Dus het is een afbeelding die ik ga toevoegen. En ik zoek de afbeelding van een gladiator. Gladiator bijvoorbeeld. Jullie gaan natuurlijk veel mooiere dingen maken, maar dat is gewoon voor het voorbeeld. Ik zeg, oké, dat is deze. Ik selecteer, ik doe toevoegen. En ik zeg, dit is Maximus. Maar ik kan niet meer typen. Het is Maximus, oké. Natuurlijk wat meer details, zoals uitgelegd. Dus nu ben ik klaar met inhoud voor mijn homepage. Ik ga naar ontwerp. En naar ontwerp, dan zie ik dat Sway vanzelf een ontwerp heeft gemaakt. Die heeft mijn titel mooi gemaakt, die afbeelding groot. Nou, het is als het ware, alles is klaar. Als het goed bevalt, dan hoef je niets te doen. Maar als je denkt, oh, het bevalt niet helemaal, dan doe je stylen. En kun je gewoon proberen remix.
je krijgt andere dingen. Het is wel belangrijk dat je zelf bepaalt of je wil verticaal scrollen, zoals in een echt webpagina, of horizontaal scrollen. Dan moet je met die pijltje van de links naar rechts. Ik adviseer, je doet wat je wil natuurlijk, maar ik adviseer verticaal. Daarna kun je iets anders proberen. Dan, nou, ik ga deze met paars of met blauw. En als het niet helemaal bevalt, dan kun je nog wat aanpassen. Heb je nog meer mogelijkheden. Nu heeft hij mijn foto zwart-wit gemaakt. Nou, ik vind prima. Je hebt nog als laatst het knopje afspelen. Afspelen, dat maakt je tekst, je pagina dynamisch. Dus ik klik naar beneden. Kijk, zien jullie dat? De foto beweegt, het is nu echt levend. Dat is wat super mooi is met Sway, die maakt het levend. Nou, we zijn nu klaar met de Sway van de homepage. Als ik nu verder wil bewerken, klik ik op bewerken en op verhaallijn als ik wat aan de inhoud wil aanpassen. Als ik iets aan de stijl, natuurlijk op ontwerp. Nu, het laatste, dat is heel belangrijk, dat is dat je weet hoe je bijvoorbeeld hoe je het gaat delen. Ik ben ook eventjes vergeten om te zeggen, ik heb nu tekst en afbeelding toegevoegd, maar natuurlijk met media kun je een video toevoegen, afbeelding hebben wij gedaan, een audio, dus niet alleen tekst. Oké, nu over het delen. Je klikt op het knop delen en je hebt twee dingen. Nummer 1. Je wil met een klasgenoot aan die Sway werken. Jullie willen het samen bewerken. Dus dat doe je door te doen. Specifieke personen of groepen mogen bewerken. En dan vul je hier de adressen, de e-mailadres van je klasgenoot. Stel dat je met mij wil werken, dan typ je mijn initiaal, kun je me toevoegen en dan kan ik in je Sway komen en dingen aanpassen. Nu zijn jullie klaar met jullie Sway en willen jullie nu het adres van de webpagina van jullie Sway. Dus alleen voor het weergeven, alleen om het te zien. Dan doe je weergeven en iedereen met de koppeling. Dus iedereen met dan maakt Sway voor jullie een een HTML-adres, dus een webadres. En als je dit kopieert met dit knopje en plakt ergens anders, dan zie je gewoon, ik ga dat nu niet doen, maar dan zie je gewoon wat je krijgt met afspelen. Dus als ik doe, nogmaals, iedereen met de koppeling maar het weergeven, dan krijg ik dit. En dat is wat je wil. Nou, ik ben klaar met deze video over hoe werkt Sway. Ik maak nog één over hoe ga je in je Sway een formulier toevoegen. Dus een vraagformulier voor je escape game.